Met Venema. Spreek ik met Thomas? Ja, met Thomas Venema. Hallo, je spreekt met Sarah. Ja, en? Je had een bandje ingesproken waarop mijn advertentie stond. Oh. Nee. Oh, ja, dan weet ik het weer. Ja, het is alweer een tijdje geleden. Ik heb zelf ook wel eens dromen, hè, dat ik tieten heb. Oh ja, echt waar? Al die tepels, dat is toch wel een genot, hoor. Gevoelige tepels. Ja. Nou, heb ik dus ook. Kan je ook mee spelen? Ik? Ja, jij. Zit allemaal in mijn pakket. Oh. Nou, dan doe dan je broek maar uit. Hij is uit? Ja, doe de mijne ook maar uit. Dan ben je verder helemaal naakt. Ja, dan ben ik verder helemaal naakt. Godskeleer, ik voel me wel een klein beetje verneukt, hoor, eerlijk gezegd. Nee. Wat lachen? Niks. Zit jij met de vannacht? Nee. Zit je dan met je mensen of zo? Nee, echt niet. Verdomme, doe het dan. Wil je het met me doen? Nee, niks zeggen. Ja, ik doe het nu. Doe je het al? Ja. Oké, dan ga ik het ook doen, ja? Ja. Oké. En dan gaan we, ja. Ja. Goed, pak jij maar in ieder geval lekker flink beter. Ga maar lekker rukken. Oh, dat doe ik toch wel, hoor. Ja, goed zo. Ga maar lekker rukken. Een beetje sneller. Sarah. Dat gaat zo niet. Jawel, kun je best. Een hele grote jongen. Ga maar lekker rukken. Hè? Aan dat kleine pikje van je. Kom op. Beetje sneller, beetje hoger, ja. Beetje heen en weer. Weet je dat ik jou heel erg lief vind? Heel erg lief. Weet je wat? Laten we maar gaan slapen, hè? Ja? Laten we maar gaan liggen met mijn armen om je heen, ja? Licht uit, slapen. Gewoon slapen. Ja? Dag, lieverd. Overdag ook? Goed, ik dank u. Spreid uw benen. Wat zegt u? Spreid u uw benen, gesloten half of volledig. Volledig. Voeten tegen elkaar of ook uit elkaar? Voeten tegen elkaar. Beroert u meteen de clitoris of gaat u eerst om de gebieden heen? Nee, eerst om de gebieden heen. Ja. Hoe lang? 1 minuut, 2 minuut, 5 minuten, een kwartier? Nou, het zal zo tussen de 5 en 10 minuten liggen, denk ik. Oh, nou, die categorie moet ik even invoegen, hoor. Dat zegt dus helemaal niet. Het maakt niet uit, hoor. Echt niet, het maakt me echt niet uit. Maar zoals ik het hoor, ben je er toch heel aardig opgewonden van geworden. God, gewoon. Ik bedoel, zoals wij in onze fantasie toch ook. Ja, maar jij gaat het werkelijk doen, hè? Ik bedoel, het is toch een hele andere verhouding. Ik bedoel, jij gaat het doen met een pot. Met een pot? Maar hou eens op met het woord, zeg. Nee. Ik vind het op zijn zachtst gezegd niet prettig. Jij moet uit mijn leven blijven. Maar ik ben in je leven, hè? Dat kan je niet ontkennen. Ik zit in je ziel. No way. Als ik jou niet meer bel, dan is het afgelopen, Thomas. Ja, dat is zo langzamerhand wel bekend, hè? Heel goed beseffen, Thomas. Ja, maar jij moet mij niet dreigen. En jij moet mij niet chanteren. Je bent niet in mijn ziel of in mijn leven gekropen. Oh, dat dacht ik anders van wel, hè? Dat hebben wij meerdere keren tegen elkaar gezegd. Ja, nu ja, als we aan de telefoon zitten, ja? Maar daar heb ik het nou toch over. We zitten nou toch ook aan de telefoon. Maar verder niet, hoor je me. In het verleden hebben wij niets met elkaar. In de toekomst hebben wij niets met elkaar. Alleen maar op de donderdagen als we met elkaar bellen, ja? Ja? Ja. U heeft één zoon. Ja, had één zoon. En die heette Wilbert. Wilbert, ja. Maar is er iets, kan ik u misschien toch ergens meer van dienst zijn? Dood. Ja? Ja, hij is zondag. Het is namelijk een beetje een raar verhaal. Maar ik kende hem namelijk alleen maar via de telefoon. Wij hebben elkaar nooit ontmoet, nee.